Goedemorgen jongens en meiden, daar zijn we weer. Ik ga de dag met jullie doornemen. Kijk even mee en let ook even goed op. Vandaag zijn er weer een aantal gesprekken met Delano, met Lois, met Jasmijn, met Ruben en met Stijn. En misschien kan ik Romy, Iels en Aaron, die nog niet geweest zijn, even tussendoor doen. Welke vakken gaan we vandaag doen? We gaan naar beneden toe en we gaan weer stillezen, 30 minuten. Uit je leesboek lees je even verder. Dan gaan we binnenkort ook een opdracht meedoen. Dus lees goed verder waar je bent gebleven. We gaan rekenen en daar ga ik zo meteen wat verder over uitleggen. We gaan taal doen, daar ga ik niks over uitleggen. Dat spreekt voor zich. We gaan het hebben over uitdrukkingen. En we gaan begrijpend lezen doen. Dat is hetzelfde als gisteren. Dus heb je gisteren alles gemaakt, en ik laat even zien wanneer je alles hebt gemaakt, dan hoef je hier niks te doen. Controleer nog wel even of je alles goed hebt gedaan. En je kunt weer gaan tekenen de tekenopdracht van gisteren. Daar kun je ook vandaag mee verder. En wat is die tekenopdracht? Dat is het stilleven. Kijk, hier zie je. Als we naar de drive gaan, naar boven toe. En je hebt gisteren het filmpje goed gedaan. Dan ziet het er ongeveer hetzelfde uit als bij mij. Nou, bij mij staat iets meer. Maar daar staat ook tussen het coronarooster van 6C. Als je daar dubbel op klikt, dan opent hij zich. En dan zien jullie de dagen van deze week. Je ziet ook de corona bingo, daar zal ik nog weer even in kijken. En je ziet ook de tekenopdracht stilleven. Nou, ik klik even op tekenopdracht stilleven. En dan zie ik alleen dat ik nog maar van Delano een foto heb gekregen. Die bezig is met het tekenen van het volgende. Namelijk fruit en broccoli met een mes erbij. Als je je tekenopdracht klaar hebt, stuur even een plaatje door naar mij. Of zet hem zelf even hier zo in de drive neer. Dat mag voor mij ook. Ja? Zet even je naam erbij. Dan kan ik zien dat die van jou is. Klik even weer terug op het coronarooster. Want we gaan even kijken. Zometeen gaan we even naar rekenen kijken. Maar we kijken eerst even naar het begrijpend lezen. Daar begonnen we dinsdag mee. Dus we kijken even bij dinsdag. En dan zien we hier de tekst staan van begrijpend lezen. En dan zien we hier weer alle teksten van iedereen. Nou, ik neem even Eden als voorbeeld. Daar dubbel klik ik even niet op, want ik heb hem al geopend. En bovenin zie je ook dat het Eden is. Kijk. En dan gaan we er even doorheen. Nou, eerst twee bladzijden zoals even uitleg. Wat ga je leren? Heel belangrijk om te lezen. Want dat is eigenlijk de uitleg die ik normaal doe. En dan was de opdracht van dinsdag was van hè, om dit in te vullen. Nou, je ziet dat ik het na heb gekeken. In dit geval heeft één een smiley, want het is goed. De tekst moest je lezen op dinsdag. En woensdag, dat was dus gisteren, moest je de antwoorden invullen. Nou, Eden, je ziet het. Ik heb hem nagekeken. Nou, je ziet dat groen, je ziet dat rood. Een beetje veel rood in het begin, maar hier wordt het al wat beter hoor. Nou, dat zie je allemaal goed. En dan zie je ook dat vanaf opdracht 9 heb jij hem niet verder gemaakt. Dat betekent dat jij vandaag opdracht 9 tot en met opdracht 13 nog even maakt. Dat is niet veel. Dat betekent dat je met 10 minuten klaar bent. Sommigen moeten alles nog maken. Dus die moeten er even aan. Die moeten de vragen maken. Die moeten waarschijnlijk de tekst nog lezen. En die moeten ook nog de vragen hierboven aanmaken. Dus hoppakee, kom op. Heb je gisteren heb je niks gedaan. En dinsdag heb je het ook nog niet gedaan. Ik hou dat bij. Ik kijk het ook na. Dus maak het ook even. En anders help ik je hierbij. Rekenen, uitleg. Gaan we het hebben over optellen en aftrekken. Dat kan op verschillende manieren. Dat mag met de getallenlijn. Maar ik denk dat de meeste kinderen het fijn vinden om dat te doen. Met een positieschema staat hieronder. Nou, hoe doe je dat? Ik doe even twee opdrachten voor. Ik ga even naar de les. Opdracht 1 zie je nog wel wat met getallenlijn. Hey, het kladblokje, dat betekent dat je zelf even je rekenschrift erbij moet pakken. En onder elkaar moet schrijven. Maar als ik naar opdracht 3 ga, dan zie ik bijvoorbeeld bij opdracht 3a dat het onder elkaar staat. Twee prijskaartjes, moet bij elkaar opgeteld worden. Ik doe hem even voor. Als je meeschrijft, heb je al het antwoord. 5 plus 7, je begint rechts. Je begint altijd bij de enen. 5 plus 7 is 12. Het achterste cijfer opschrijven. Voorste cijfer onthouden. Plus sommen, altijd onthouden. 1 plus 4 plus 8 is 13. 3 opschrijven, 1 onthouden. 1 plus 1
is 2 plus 5 is 7. Dat is onder de 10, dus je hoeft niks te onthouden. Maar de 0 mag je invullen hier, maar dat hoeft natuurlijk niet. 1 plus niks, en ook hier hoeft je niks te onthouden, is 1. Dan zie je dat het goed is. Dus dat gaat voor de plussom. Dat betekent hierbovenin dat je steeds moet onthouden. Voor de minsom, en dat is misschien ook even goed als ouders meekijken, gaat het niet over onthouden, maar gaat het over lenen bij het buurgetal. Het gaat hier om dat je een portemonnee hebt en daar zit heel veel geld in, zo te zien. En je hebt iets wat je koopt, wat best duur is, maar dat kun je betalen. 3 min 6, dat kan niet. En dan kun je bij het buurgetal kun je lenen. Dat is een tiental. En dat tiental, dat wordt dan eentje minder. Dus dat tiental wordt 1 minder. En dan krijg je eigenlijk 10 losse euro's krijg je daarvoor terug. Dus dan krijg je er 10 bij. 13 min 6 kan wel. 13 min 6 is 7. Ga je naar het volgende getal. 2 min 7 kan niet. Als ik 2 euro heb, kan ik er geen 7 weggeven. Dus dan ga je kijken bij het buurgetal. Die 3 wordt dan een 2, eentje minder. En die 2, daar komen er dan 10 bij. Dat wordt dan 12. 12 min 7, dat kan wel. 12 euro, je geeft de 7 weg. Hou je de 5 over. Ga je naar het volgende getal. Deze is best moeilijk. 2 min 4 kan niet. Als ik 2 euro heb en ik wil de 4 weggeven, dat is onmogelijk, dat wil niet. Dus ga je ook weer lenen bij het buurgetal. Dus die 5 wordt eentje minder. Dat 4, die 2, daar komen er 10 bij. 12 min 4, dat kan wel. Hou nog 8 euro over. En als laatste, 4 min niks is nog steeds 4. Maar ik antwoord, uiteraard is die groen. En dat moet je dan doen. Ja? Het is best veel. Denk niet van, dat red ik niet, lieve help. Oh nee, komt het wel goed? Nee, je doet gewoon je best. Als de 45 minuten voorbij zijn vandaag, dan mag je stoppen. En dan maken we de les maken we morgen af. Dus deze les, daar doen wij 2 keer over. Ja? Een vrij lang instructiefilm, maar wel heel belangrijk om hem helemaal af te kijken. En dan weet je nu precies wat je moet doen. Heel veel succes vandaag. Zet hem op. Voor vragen. Ik ben te vinden in de Hangout. Doe dat ook gewoon. Ik kan je helpen. Toi toi.